Goeie. Bij de komende provinciale verkiezingen gaat het over de Lelylijn. Want door de meeste oorpunten is daar heel wel aardig overeenstemming. En dat is logisch, want politieke partijen kunnen je wel een mening hebben, maar de nee verhoort het nog niet. En over de Lelylijn is geen overeenstemming, mij omdat het verhaal in de tijd invierd is, zonder dat de provinciebewoners erover mij praten kunnen. Over het aspect van zo'n landschapbederende trein die het heengroeit van 30% van de bevolking nut had, hoeven we het hier net meer te hebben. Maar wel over dat in ruil voor die trein er een keer zo volle huizen gebouwd worden zullen, zodat de Hollanders hier waaien en dan met de trein in harde werk gaan kennen. Ja, daar moeten we het nog even over hebben. Bij Galicie Sleert, daar staat een mansk veevoerbedrijf. Een oerlelijke gebouw op het verkeerde plek. Maar dat wie nog een keer zo. En de krijg maar anders wel fretten hebben. Maar nu had zo'n Hollander, die hem dit te wijn zetten en die sleept alle jochters bij elkaar om die fabriek voor te krijgen. Want het stonkt en het is super gevaarlijk, vindt hij. Hij wende dan geen jel hier in Sleert. En die fabriek is zo groot, die had hij schenken voordat hij naar de notaris ging. Zo'n man kiest nou voor juridische verhalen. En sinds wurg is het zo dat jochters net meer volslagen neutraal binnen, maar ik een mening heb. Stel, dat is ik geen malken mee. Elke ding mij hier in Friesland komen te wijnen. Dacht ik altijd. En dat geldt ik voor alle lui uit de hele vraat, die het net meer in eigen land wijnen kennen. Maar ik ga nooit te vaak dit soort gedochtjet, liekers in Sleert. Maar als culminatie die boer in Rijtsem, die zijn leegstingende arbeidershoeske aan een Hollander verkocht en vanwege de protesten van diezelfde man letterlijk met zijn bedrijf ophouden moest. Weet je, ik skam me met die, maar ik ben hartstikke fier om een soort Frieske Wilders te worden. En te zeggen dat al die Hollanders je net aanpassen kennen aan uw wijze van leven, dat ze je dan net meer welkom binnen. Ja, dan kennen we het makkelijkst trouwens de Lelylijn net al lezen.